Toen we kwamen te wijn, werd hij misschien 2 meter, toen werd het een heel mooi BM'ke. Dit is ook nog een mooi BM, maar hij werd nog te groot voor de locatie waar de stiert. Dus dan wordt er een ruimtemaatje en dan kunnen wij het wat doorzien. Nou ja, ik hier zo van, ik kan hem wel omzagen voor de kacheling. Maar ja, dan hij het ook net zo vol hoor. Ik zou wel een oorblijven, maar je kent het altijd mooi. De Unie is kwaal in je wedden, die moet hem ook graag hebben. Is je net bang dat hij straks op het hoes valt? Nee, want hij had het gewicht de goede kant op, dus ik keep langzaam in, direct. En dan kijk ik eens zien wat hij qua gewicht doet. Ja, ik get die kant wel om, want de wien is ik zwaar, dus de wien pakt hem wel. Dan draai ik daar maar even een lijn ha. Ah nee. Valt op de rijden. Even een lijntje ha. Zo wel hè. Zal die band van de buiskant straks blied mooi wezen? Zeker, gaat straks een mooi BM'ke. Kan er mooi van alles in hingen. Dan kan je er op een week nog willen van gaan. En heeft zelf wel een beetje het crisisgevoel? Ja, een beetje. Dan net zo bord ik op muziek, de cruisemuziek, ja, dan denk ik nou mij wel een week later. Maar... Ja? Nou, is dat net zo volle mooi? Nou, maar Chris, ik vind het altijd wel hartstikke een mooie Chris, maar dat ik gewoon ik ga zoiets van ja, wanneer begint het op blijft natuurlijk. Nou, wel heel alleen maar Chris-muziek op de radio, dan denk ik met Chris tik al van nou, ik ga nou weer nacht over van, want dan ga ik het al 3 weken nog ja. Ja. Oh. Ja. Nee. Ja. Nee. Ga je het crisisgevoel al een beetje? Ja, helemaal. Steeds er wel stoer bij zijn? Krijg echt, hè? Ah, hij wordt mooi. Hij wordt hartstikke mooi. Alben van Droom, een Chris weer op het plein. Ja? Daar heb ik zo'n mooi vestje, nou. En midden op het plein staat een kerstboom. Nou. We hebben hem eindelijk. Heel leuk. Midden op het plein staat een kerstboom. Zo hoog, zo hoog. Met 100.000 takjes en zoveel meer misschien. Ik heb in heel mijn leven nooit zo'n mooie boom gezien. Goeie. Nee. Wie is dat ook man? Fietsen. Aha. Ja. Alleen nog? Nee, ik wacht op een vriendin. Die komt op de wedstrijd. En hij is wel een leuke vriendin. Ja. Zo liet hij wel een beetje wachten, hè?
Oh, maar het is altijd zo, want ik ben altijd te betiert voort. Ja? Dus ik sta hier altijd te wachten. Jou ook niks. Nou, goeie. Goeie, ja. Steeds je dan net zo lang toch? Nee, 10 minuutjes. Oh. En hoe lang zeg je nou te fietsen? Nou, ik ga er al een uur op zetten nou. Oh. En we gaan nu even een uur fietsen en dan gaan we weer een hoor een uur, dus ongeveer 3 uur. 3 uur op de fiets? Stel niks voor, toch? Nee. En we gaan 1 keer per jaar, of meestal LBL. Luik Ja. best naar Luik door samen. En, Dus je bent echt van die wielrenner leefhabbers? Dan zie ik door wedstrijden mij. Ik zit bij Atto Evans, Dat doe ik net. de wielerclub. Dus dat is een officiële wielrenster. Nou ja, was het officieel niet meer kerst, maar ik doe wel een wedstrijd, ja. En nu zitten we met de mountainbike-wedstrijden in de winter. En van het zomer gaan we weer op de wei. Gewoon rondjes en zo. Rondje om de kerk. Ja. Maar dat is ocean. Ja, zoals we hier. Ja. Daarom is dit ontspanning. Ja. Even gezellig fietsen. Ja. Ja. En soms gaan we ook wel eens even ergens op het terrasje zitten. Ja. Maar wat vind je nou leuk om zo dan nou ja, echt huttenrieden, wedstrijden of zo? Ja, van tevoren denk ik altijd, oh, waar ben ik aan begaan? Ik in de auto zit, voor de start. En als we dan in één keer weer klaar binnen, dan denk ik, nou, dat wordt toch wel weer mooi. Ja, ik weet net. Het is heel zwaar, maar je auto, als we klaar binnen, je auto is een soort van kick of zo. Ja, ik weet net. Dus dat is maar trok is. Snot voor de egen. Ja. Maar doeg! Nou, Hoi. doei.